Boukje de Wal van de veiligheidsregio, van de Bronwacht. Je kreeg een kwartier voor treien een melding van uitslaande bron in Drachten, maar meestal op het dak. We kregen een idee om een kwartier vertraaien een melding van een uitslaande wenningbron. En daar ben wij voor het rietgong. En omdat het blikken die dat er in die mensen op het dak weer en omroen en net duidelijk weer om hoeveel mensen het eventueel gong die er in het pand aanwezig zijn, is er voor het zijn brandweerterm opschaald naar een grote brand. En je hebt een peerbewoners van het dak rijden kennen. Wij hebben in die wij 2 mensen van het dak rijden kennen. Maar van 2 oren kwam de help te let. Van 2 andere mensen kwamen helaas de help te let. Ja. Het is een triest begin van de dag in Drachten. Het is heel triest. 2 slachtoffers en nog zo'n mensen die het mij rekeninghalage uit vastzorgen en mijn naam binnen de ziekenauto. Ja, dat is natuurlijk een heel trieste gebeurtenis. Ja, dus je bent opschaald, grote bronnen, verschillende korpsen waren inzet om de bron te bestrijden. Klopt het, de korpsen van Drachtenberen, en als de ledderauto van Drachten, de brandwacht van Serhuisterveen, Beestensweg en Oerter ben je aanwezig. En het is nu een aantal uren later, maar er wordt nog heel tijd naaiblust. Er wordt nog heel tijd naaiblust. Er komt ook nog reek uit het dakwij. Dus zij zit nog wat warmte in het dak en ze binnen die dat nog aan het naaiblussen. Weet je hoe het is met de mensen die naar het ziekenhuis hier binnen? Nee, straks zei die bij het vastwaardig mijn naam, dus die hebben rekening aan ze, maar hoe het krijgt mij gaat, dat waar ik net te sissen. Je kunt hier in de buurt wel vernemen, ja, mensen zijn rouw, mensen zijn geweldig schrokken van dit trieste nieuws. Ja, je kan je vaststellen, het is een stritte marietje wenningen, dus wij ik wel mensen en de mensen winnen natuurlijk het zoeken van, er weer natuurlijk een grote bron, een volle bron, ja, dat hakt erin. Ja, de huizen staan vrij dicht op elkaar. Het is een rietjeshuis. De huizen jonken het huis dat in bron stier, die moesten ontrommen worden. In die binnen een aantal huizen ontrommen en de naaslonk of de jonkel is in de wenden die hebben zelfs reken en wetterskeer, maar daar binnen gelukkig geen slachtoffers verder meer vallen.